wens de Groenen eigenlijk vooral zeer veel plezier toe tijdens de campagne. Want als we dat kunnen uitstralen, wel, dan gaan we mensen zonder moeite kunnen overtuigen dat de groene antwoorden eigenlijk de antwoorden van de toekomst zijn. Veel geluk, veel gezondheid en ook veel stemmen in de verkiezing van 2014. Dat vind ik altijd zo tof aan nieuwjaarsrecepties. Je ziet die mensen die voor jou gaan plakken, die met jou mensen aanspreken op markten en zo. Het zijn die we nodig hebben. En ik ben blij dat ze hier zijn en ik hoop met hen samen een zeer sterke campagne neer te zetten. Wel, ik wens mijn partij Groen op de volgende nieuwjaarsreceptie een veel groter podium dan dit, zodanig dat er plaats is voor al onze verkozenen. Iedereen verdient beter. Dus ik wens iedereen een groener, socialer en duurzamer beleid toe. Niet alleen nu, maar ook in de toekomst. Ik wens jullie allemaal een prachtig jaar met voldoende tijd om van de kleine dingen, elkaar, het gezin, gewoon eens gaan wandelen in het bos te kunnen genieten met de nodige ademruimte, letterlijk en figuurlijk. We willen natuurlijk een fantastisch groen jaar van maken 2014. En dat groen ondernemerschap zal nog massaal moeten uitgebreid worden naar Hans ons land. Ik wens iedereen een warm en een gezond 2014 en ik hoop en ik werk aan een stevige overwinning voor Groen op 25 mei 2014. Mijn beste wens voor 2014. Ik hoop natuurlijk op een goede verkiezingsuitslag en voor Gent hoop ik op meer fietsers. Ik hoop dat Gent verder een leefbare stad kan worden en daar wil ik hard voor werken. Ik hoop natuurlijk dat we heel veel groeien en we boven 10% uitkomen. Het is dringend tijd dat Groen groter wordt. Ik wens alle Limburgers een jaar op mensenmaat toe en in mei een bewuste keuze. En ik zal er alles in het werk stellen om mijn bijdrage te leveren om terug een Limburger in het parlement te krijgen. Ik wens mezelf heel veel sterkte toe. Om met die sterkte onze partij en u samen naar een ongelofelijke verkiezingsoverwinning te stuwen in mei. En ik verwacht van u hetzelfde. De voornemens zijn meer groene collega's in het parlement en ik zou er ook graag wel zelf bij zijn na de verkiezingen. En ik zou ook wel graag minister van Onderwijs worden dit jaar. Ik wens mezelf en iedereen eigenlijk heel veel fijne mensen toe. Dus fijne mensen leren kennen, nieuwe mensen leren kennen. Fijne ontmoetingsmomenten. Fijne momenten met de familie. Eigenlijk gewoon alles wat leuk en energie geeft. En dat is eigenlijk wel het belangrijkste. Energie om de campagne goed te voeren. Energie om een heel goed resultaat binnen te halen. En energie om elke dag opnieuw er volledig tegen te gaan. We hebben meer bossen nodig in Vlaanderen. Minder auto's. Meer jobs, zuivere lucht en veel meer ruimte voor kinderen om te spelen, om te gaan botten. Dus geen gasboetes en zo verder. Dat soort Vlaanderen, daar wil ik iedereen toewensen in 2014. Een gezond leven, een gezond 2014 met zo weinig mogelijk vervuiling ook in de lucht. En ik hoop natuurlijk dat we in 2014 met Groen ook zwaarder zullen wegen op het beleid. Dat we ook op andere niveaus dan anderen gaan mogen wegen op het beleid, want het is nodig. Uiteraard mijn beste wensen voor 2014. Een goede gezondheid, veel plezier en vooral eigenlijk voor de Groenen een toffe, plezante campagne waarin we ons amuseren. Ik wens alle Brusselaars dit jaar 2014 een autovrij beursplein toe. Ik wens jullie allemaal een fantastisch nieuw jaar en vooral voor openbaar vervoergebruikers een stipte trainen, een goede dienstverlening en geen sluiting van stations. Ik wens aan iedere Europeaan een Europa, een Europese Unie die niet meer bedreigend is. Een Europese Unie moet beschermen, moet geborgenheid geven. En dus hebben we nood aan een ander Europa. Een Europa dat gezondheid biedt, dat bescherming biedt, dat veiligheid biedt, dat een sociaal Europa is, een duurzaam Europa en een ecologisch Europa. Dat is de inzet van 2014. Nee, Jong Groen heeft 11 van de 66 kandidaten. Dat wil zeggen dat we 1 op 6 van de topkandidaten zijn. Dus Jong Groen kandidaten. We hebben een mooi voetbalteam van jonge topkandidaten die in 2014 de kiezers zullen overtuigen om voor Groen te stemmen. En natuurlijk zullen de jongeren ook bepalen waar Groen zal voor gaan. De jongerenwerkloosheid wordt aangepakt en de federalistische komt daardoor. Het geheel terzijde, jongeren en Groen, dat is één geheel, dat is één partij. En samen zullen de verkiezingen winnen. Hey!